Overweeg je een camper te gaan kopen, dan is het natuurlijk wel handig als je weet wat voor type soorten campers er eigenlijk op de markt zijn. Ik ga vandaag 6 categorieën behandelen om wat inzicht te geven wat voor soort campers dat zijn en de voor- en nadelen van elke soort categorie camper. Nou, we beginnen met de kleinste, de campingbus. Nou, zo'n campingbus, je kent ze wel, dat zijn die Volkswagen busjes vaak, die wat hogere opbouw hebben bovenop het dak. Vaak zijn het zelfbouwbusjes, hè, dat mensen zelf dat ding om hebben gebouwd en er zelf een keukentje in hebben gezet, een bankje erin hebben gezet en allemaal van dat soort dingen. En en dan wordt dat ding overdag zeg maar gebruikt als woonruimte en dan 's nachts bouw je het om als nachtruimte om te slapen. Nou, wat is natuurlijk wel ideaal van zo'n campingbus, is dat je dat ding kan gebruiken door het hele jaar heen. Want in de vakanties gebruik je hem als camper en in het normale leven gebruik je hem gewoon als auto, als voertuig. Nou, dat ding is vanwege natuurlijk zijn compacte afmeting natuurlijk ook makkelijk te manoeuvreren en je komt natuurlijk ook erg makkelijk overal bij. De kleine weggetjes of lage bruggetjes, het is allemaal geen probleem. Nou, de voordelen van zo'n campingbusje is eigenlijk dat ze dus inderdaad dus compact en wendbaar zijn. Ze zijn flexibel in het gebruik. Je kan door de week gebruiken, gewoon als auto en in de vakantie is het een camper. Nou, dat ding kan je dus natuurlijk overal parkeren en je kan overal naartoe rijden. En door het jaar heen kan je hem gewoon voor de deur neerzetten. Ze zijn ook zuinig in brandstofverbruik. En die grote schuifdeur, relatief grote schuifdeur, geeft natuurlijk wel een beetje buitengevoel als je ermee op pad bent. Nou, wat zijn de nadelen daarvan? Dus weinig woonruimte, dus weinig slaapcomfort, want vaak is de bed die omgebouwd, of een bank die wordt omgebouwd tot bed. Er zit vaak geen wc en geen doucheruimte in, dus dat betekent dat je altijd bent aangewezen op campings. Het is toch veel gedoe, elke dag weer opnieuw, om dat ding 's nachts om te bouwen om te kunnen slapen. Nou, voor wie is zo'n campingbus nou eigenlijk goed geschikt? Nou, het is eigenlijk goed geschikt voor mensen zonder kinderen of singles, hè? En die al niet zo gesteld zijn op heel veel comfort. Maar toch met dat ding eigenlijk overal naartoe willen gaan. En hij is ook natuurlijk hartstikke geschikt voor mensen, zoals we al eerder vermeld hebben, die dat ding gewoon het hele jaar door willen gebruiken. Dan komen we nu bij de tweede, de buscamper. Nou, de buscamper wordt steeds populairder. Het is niet alleen omdat hij zo compact nog steeds is, maar deze is vooral ook veel meer ingericht. Hij heeft vaak een complete inrichting aan boord. In tegenstelling tot zijn kleinere broertje. Er zit vast een vaste keuken zit er vaak in, er zit een toiletje in, er zit een kleine doucheruimte in en dan vaak nog een vast bed. Dus het is een complete inrichting op een kleine ruimte. Meestal heeft ook zo'n buscamper een hele grote schuifdeur aan de zijkant. Nou, dat geeft natuurlijk helemaal het open campinggevoel, zullen we maar zeggen. Sommige mensen vinden dat prettig, sommige mensen vinden het niet zo prettig. Het nadeel is wel een beetje dat daar natuurlijk veel wind altijd doorheen komt. Nou, zo'n buscamper is gemiddeld ongeveer zo tussen de 4,5 en de 6 meter lang. En is meestal ook maar geschikt voor 2 personen. Nou, het voordeel van dat ding is natuurlijk net zoals een kleinere broertje, compact en wendbaar. Daarmee moet je ook denken aan natuurlijk de wegenbelasting is nog steeds in een leuke prijscategorie. En hij is flexibel te gebruiken, want ook net zoals je kleine broertje, je kan hem gewoon gebruiken door het hele jaar door. Groot voordeel is natuurlijk ook dat je alle
comfort op een hele kleine ruimte toch hebt. Hij is ook zuinig in brandstofgebruik. En een ander groot voordeel is toch weer het vaste bed. Nou, er zitten natuurlijk ook wel een paar nadeeltjes kleven eraan. Hè. Het is toch een relatief kleine leefruimte in zo'n ding. Dus als je er echt heel lang mee op pad gaat, ja, dan kon het best wel eens een beetje krapjes worden voor het gevoel. En een nadeel is natuurlijk dat er weinig bergruimte is in dat ding. Nou, alle voordelen hebben ook zijn nadelen. Die grote schuifdeur, ja, het grote nadeel is natuurlijk tijdens het rijden maakt dat vooral veel lawaai. Nou, dan gaan we naar de derde toe. Dat is de semi-integraal camper. Nou, dit is op dit moment de meest verkochte camper. Wordt wel half integraal camper genoemd. Je hebt er een enorme keuze in. Zoals in Nederland zeggen, de keuze is reuze. Je hebt heel veel soorten merken erin. Je hebt heel veel soorten prijsklassen erin. Je hebt verschillende maten erin. Je hebt verschillende indelingen erin. Ja, deze camper is eigenlijk een mix tussen een alcove camper en een integraal camper. De overgang van de cabine naar de woonruimte is ook minder opvallend. Is al meer geïntegreerd. Vaak zijn ze ook nog leuk om te zien, want ze hebben ook nog een leuke sportieve outlook. En dat spreekt vaak ook mensen wel erg aan. Nou, er zit ongeveer tussen de 6 en de 8 meter gemiddeld in. En is geschikt voor 4 personen om daarmee goed op vakantie te kunnen gaan. Nog een groot voordeel al bij deze is dat je de voorstoelen, die kun je draaien. En overdag heb je dus daar zo gewoon als rijstoelen. En dan als je ergens parkeert, dan draai je ze. En dan heb je zeg maar een hele grote zitgroep. Nou, voordelen van zo'n ding. Hij ligt een beetje, het chassis ligt redelijk laag. En daardoor heeft hij wel goede rij-eigenschappen. Nou, zoals ik eerder zei, sportief imago, mooi gestroomlijnd. En je hebt natuurlijk veel zitruimte doordat die stoelen kunnen draaien. Daarnaast heeft hij ook vaak een laag brandstofverbruik. En is hij ook in de wegenbelasting nog steeds goed betaalbaar. Nou, wat beperkingen zijn de relatief lage staalhoogte natuurlijk. Dat is meestal onder de 2 meter. En tevens ook het laadvermogen is bij deze ook niet erg groot. En daarnaast heb je ook nog weinig bergruimte ook. Dus ja, je moet goed kijken met wat je meeneemt. En zeker als je dan alweer met 4 personen gaat, dan wordt het toch al gauw weer een beetje krapjes. Ja, en jullie kunnen ons helpen door ons kanaal te laten groeien. Je kunt ons helpen door op dit kanaal te abonneren als je nog niet geabonneerd bent. Je kunt ons helpen door een duimpje op te steken en op het belletje te drukken om dan weer een berichtje te krijgen voor de volgende video. En uiteraard hieronder dit filmpje kan je commentaar schrijven, dus laat ons weten wat je van ons filmpje vindt. En als je vragen over campers hebt, stel ze rustig en we proberen ze ook te beantwoorden. Dan gaan we door naar de derde categorie en dat is de integraal camper. Nou, de integraal camper wordt ook wel zeg maar de koningsklasse onder de campers genoemd. Dan kunnen we dat ook nog onderscheiden in integraal campers en we kunnen dat onderscheiden daarin ook met M-liners. De M-liner is eigenlijk weer zeg maar de top van de koningsklasse. In het algemeen geldt natuurlijk voor alle integraal campers dat ze een schitterende grote panoramaruit aan de voorkant hebben. En ook aan de zijkant zeer grote ruiten hebben. Dus je hebt een enorm mooi uitzicht. Wat een groot voordeel is bij dit soort campers. Vaak zijn ze uitgerust met een dubbele bodem. Nou, wat het voordeel van deze dubbele bodem is, dat de verwarming is daar zo ingebouwd. De radiatoren zitten daarin. Vaak zitten er al tanks in, dus de verswatertank 150 liter. Sommigen hebben nog de oude cassettes voor het toilet. Maar vaak zijn ze al uitgerust met een grote Vitaille tank van 150 liter.
Ja, die leeg je makkelijk door slangen aan de buis te koppelen onder de auto. En dan laten leeglopen op punten waar dat toegestaan is. Wat ook een groot voordeel is van dit soort type campers is dat ze ontzettend goed geïsoleerd zijn. Dus je bent in staat gewoon elke seizoen daarmee ergens op reis mee te kunnen gaan. En ja, in de winter hoef je dus ook niet bang te zijn dat je tanks bevriezen. Want door die dubbele bodem en waar dus alle radiatoren ook in ingebouwd zijn, blijft het daar warm en bevriest dus helemaal niets. Nou, die dingen zijn meestal zo rond de 6 tot 12 meter lang. En ja, dat is zeg maar in de campercategorieën. In de eerste 5 campercategorieën is dit de meest duurste ook. Ja, de prijzen vangen zo aan zo rond de 250, 300.000 of een beetje duurder. Nagelang je natuurlijk de opties erin wil hebben. Groot voordeel vaak ook bij dit soort campers, zeker bij een M-liner, is de grote garage die je achterin hebt in de camper. Daar kun je vaak volop van alles nog opbergen. Je kan er fietsen inzetten, je kan er een scooter inzetten, je kan er vaak ook een motor inzetten. Ja, dus heel veel ruimte om dingen mee te nemen. Nou, voordelen. Dat ding is zeer ruim. Achterin is er altijd een vastbed. En vaak heb je dan heb je ook nog een heftbed boven de bestuurder. Dat trek je dan naar beneden en dan heb je dan ook nog een dubbel bed. En vaak lukt het ook dan nog eens een keer om zitgroepen om te bouwen tot een slaapgelegenheid. Nou, het grote voordeel wat we eerder genoemd hebben is de panoramische voorruit. En dat je daarmee 4 seizoenen ook op vakantie kan. Nou, het is een woonmobiel. Nou, ook even gauw het uitleggen over woonmobiel en reizenmobiel. In Duitsland zeggen ze de reizenmobiel en woonmobiel. Nou, het grote verschil tussen reizenmobiel is, ja, reizenmobiel zegt het al eigenlijk. Daar ga je mee op reis. Daar kan je korte vakanties mee doen, korte tripjes mee maken. En een woonmobiel, daar kun je echt lange tijd mee weg. Daar kan je ook lang ergens staan. Daar kan je in wonen. Nou, nadelen natuurlijk van een integraal camper is, ja, zoals al eerder gezegd, is de prijs. Ze zijn duur. Dus je moet er al een redelijk dikke portemonnee voor hebben. En ze zijn ook moeilijker te manoeuvreren en ze zijn moeilijker te parkeren. Je kan niet overal staan. Je kan ook niet overal rijden. Smalle wegen wordt dan natuurlijk een probleempje. Je hebt rekening te houden met de hoogte. Dus onder bruggen door, daar zou je moeten opletten. En ook met het gewicht, want die dingen zijn vaak al rond de 5, 6, 7 ton of meer. Dus ook heeft beperkingen om soms over een brug te rijden. Daarnaast moet je ook rekening mee houden natuurlijk dat de onderhoudskosten over het algemeen wat hoger zijn. En de wegenbelasting, daar zit natuurlijk ook wel een stukje hoger in. Nou, dan hebben we de Alcove camper. Nou, de Alcove camper, ik denk dat is wel de meest bekende camper die we kennen. Hè. Vroeger werden er heel veel van gemaakt. Dat is die camper waar zo'n uitbouwtje boven de cabine zit. Hij is een tijdje uit de gratie geraakt, maar tegenwoordig wordt hij toch steeds weer meer en meer weer gekocht. En zeker bij verhuurbedrijven is dat ding populair, omdat de prijs-kwaliteit verhouding best wel in orde is bij deze. Nou, doordat hij natuurlijk dat bobbeltje boven de cabine heeft zitten, heeft hij wel een hoge doorrijhoogte. Wat natuurlijk wel weer een voordeel voor binnen in de camper is, want dan heb je toch wel een staanhoogte van vaak 2 meter of meer. Nou, dat ding is geschikt voor wat grotere gezinnen, omdat je natuurlijk binnenin, boven de cabine heb je slaapgelegenheid, achter zit er vaak een vast bed in en je kan vaak ook de zitgroep ook nog tot bed maken. Er zit een separate douche in, er zit een toilet erin. Er zit een keuken in, dus op zich zijn die dingen goed uitgerust om daarmee ook zeg maar wat langere tijd weer mee op vakantie te kunnen. Nou, ze zijn ongeveer tussen de 6,5 en ongeveer 7 meter lang over het algemeen en geschikt voor 2 tot 6 personen.
Nou, de voordelen zijn, zoals ik al net zei, de staalhoogte. Ze zijn ruim van binnen, je kan er vaak een hoop in opbergen. En de bedden zijn ook royaal, dus ja, om te slapen prima. De nadeeltjes zijn natuurlijk wel, doordat hier, ja, dat uitbouwtje bovenop de cabine zit, vangt natuurlijk ook veel wind. Dus ja, hij heeft wat minder goede rij-eigenschappen, is windgevoelig. En het brandstofgebruik ligt daardoor ook wel wat hoger. En doordat natuurlijk ja, dat ding erboven opgebouwd is, ja, beperkt dat natuurlijk wel een beetje je zicht allemaal. Hij is natuurlijk ook niet zo wendbaar zoals bij de kleinere broertjes het geval is. Ja, en ja, voor mensen die graag toch wel veel ruimte willen hebben, en lange mensen bijvoorbeeld, en die toch wel waarde hechten aan goed slapen, is eigenlijk deze camper uitstekend geschikt. Nou, dan komen we bij de laatste categorie. Die wordt vaak niet genoemd in het rijtje. Dat is de autobuscamper. Dat zijn de bussen die omgebouwd zijn tot campers. Ja, dat zijn natuurlijk hele lange dingen. Die zijn 12 meter lang vaak. Tussen 10 en 12 meter toch wel. En ja, daar zit gewoon alles erop en eraan. Sommige modellen zijn zelfs uitgerust achter met een garage. Dus dan kan je dus je auto achterin in de buscamper rijden. En ja, van binnen is natuurlijk alles aanwezig. Alle luxe zit erop. Lederen stoelen, noem het maar op. Nadeel natuurlijk is wel, ja, het is hoog, breed, lang. Dus je hebt echt wel rekening te houden met bruggen, met tunnels waar je in rijdt of onder bruggen door. De wegen waar je overheen wil rijden. Een kleine weggetje kan je overgeten. Ja, dus het is wel soms een belemmering, zeg maar, om op sommige plekjes te komen waar je naartoe wil. Aan de andere kant, ja, als je de auto mee hebt, dan is dat het probleem niet. Dan parkeer je hem ergens op een camping of een camperplaats. En dan ga je gewoon lekker met de auto of met de scooter of met de motor op pad. Nou, ik hoop dat deze video jullie weer wat op weg hebben geholpen om de juiste keuze te kunnen maken als je een camper wilt gaan kopen of overweegt te gaan kopen. Zodat je achteraf niet tot een teleurstelling hebt. Want stel dat je visie is, ik wil er lang mee op reis, maar je koopt vervolgens dan een camperbusje. Ja, dan denk ik dat je na 1 week toch wel zoiets hebt van, ja, dit is het niet. En het probleem is dat je niet zo heel makkelijk dat ding even verandert tot een ander object. Vaak betekent dat je dan de huidige moet verkopen en dan op zoek moet naar een nieuwe. En dat zou jammer zijn, dat zou ja, een verlies van geld zijn. Dus ja, we hopen door deze video dingen duidelijker gemaakt te hebben. Nou, vergeet niet te abonneren alsjeblieft, op belletje te drukken, een likeje te geven, dus een duimpje omhoog. En zoals eerder gezegd in die video, schrijf rustig je commentaar beneden. Heb je vragen? Wij gaan ze beantwoorden. Hartstikke bedankt voor het kijken. En onze volgende video gaat zijn binnenkort camper kopen in Duitsland. Waar moet je rekening mee houden? Wat zijn de voordelen? Wat zijn de nadelen? En wat zijn de valkuilen? Bedankt voor het kijken.